Eilenbosstraat. Twee delen met een inrichting op maat. Op verschillende plaatsen in de kern zijn er problemen van circulatie en veiligheid. We bekijken in dit hoofdstuk de twee delen van de Eilenbosstraat. Het noordelijke deel van de Eilenbosstraat tussen de Ninofse Steenweg en de Dreef blijft een verbindingsweg, aansluitend op de Dreef. Om ruimte te maken voor een veilige circulatie wordt er voorgesteld om hier een enkelrichtingsstraat voor auto's van te maken, richting Steenweg. De fietsers die richting Steenweg rijden, gaan mee op de rijbaan. Voor de fietsers die in tegenrichting rijden, is er een vrijliggend fietspad. Op de meeste plekken is er ook voldoende ruimte om een parkeerstrook te voorzien. Het zuidelijke deel van de Eilenbosstraat, tussen Dreef en Gerardsbergse straat, loopt dwars door de dorpskern en verbindt de drie pleinen. Maar vandaag is er weinig ruimte voor voetgangers en verblijfskwaliteit. We stellen voor om het smalle profiel een vlakke aanleg te geven, met maximale aandacht voor voetgangers, fietsers en verblijven. Het blijft een enkelrichtingsstraat voor auto's. Maar door de aanleg wordt het duidelijk dat de auto door een verblijfsgebied rijdt. Waar de breedte van de straten toelaat, wordt een parkeerstrook geïntegreerd. Op het kruispunt aan de dreef komen de twee delen van de Ellenbosstraat samen. Vandaag is dit een weinig aantrekkelijke plek met een onduidelijke verkeerssituatie. In de toekomst willen we de as. Dreef-Eilenbos, duidelijk leesbaar maken als een doorgaande route, maar tegelijkertijd het verkeer afremmen en de oversteekbaarheid vergroten door een verkeersplateau op het kruispunt. De gewonnen ruimte op deze plek wordt een pleintje ter aankondiging van de dorpskern, het Brasserplein. Dit ziet er zo uit in plan. Twee groepjes van bomen met zitbanken Creëren een pleintje. Een verkeersplateau op de as Dreef-Eilenbos vertraagt het verkeer en vergemakkelijkt het oversteken. Het zuidelijke deel van de Eilenbosstraat sluit loodrecht aan op de doorgaande as. De aansluiting wordt gemaakt met de bestaande aanleg van de dreef. Ter hoogte van het Brasserplein. Is er ruimte voor een aantal bijkomende parkeerplaatsen.